Op CSG Liutger in Burgum pakten ze grut uit. Leerlingen konden bijgelijks haar nails peerslakken of een bandje omdwan om sjen te litten dat ze de actie stiepje. Aukje Sudema is sociaal-psychologisch meewerker op de squalle. Ze verneemt dat het onderwerp bot speelt onder de leerlingen. Ze konden daarom net om deze dag heen. Omdat wij het heel belangrijk vinden dat elke die zich oors voelt of die op een of andere manier oors is, dat we laten zien van door mooiste wijs en door is welkom op deze squallen. Het initiatief van de dag kwam uiteindelijk bij de bands zelfs waar. Het is gewoon best wel belangrijk, vind ik, dat mensen kennis maken, maar dat er meer is dan alleen dit of dat. En dat het echt wel meer geaccepteerd wordt in de samenleving in plaats van er maar net over beginnen of het gewoon te ontwijken. Je had een hele mooie cape om je hoed of een vlag aan ons. Waarom? Omdat ik wil laten zien dat ik deel ben van de LGBTQ. En ik wil echt laten zien dat mensen daar normaal om moeten gaan. Het grote spektakelstuk wie een optreden van Holland's Got Talent deelnemer Roan Veldman. Hij heeft zelfs contact op met de squallen om mee te doen, want nevens hem is deze dag bot nedig. Ja, ik weet zeker dat het heel bot nedig is, want we hebben een oud basissquallen in Drachten. Die wereld iets altijd hier maar te gaan. Dus ja, daarom zing je nou echt dat ik denk van, ik wil er wel van die band wezen. Hoe voelt dat dan nou om zo'n voorbeeld te wezen op zo'n dag, Sjoerd? Ja, best wel een eer. Ik vind het een hele eer om dit te doen. En ik kom het zo te dealen met al Elsen hier. Dus ik ben helemaal overrompeld met vreugde.